Ja, goedemiddag dames en heren thuis. Hier zitten wij vol in beeld, dat is voor ons ook nog even wennen. Maar uw commentatoren, mijn naam is Reinder Eekhoff en naast mij zit... Andrew Svenningsson, all the way from South Africa. En wij gaan hier vandaag de wedstrijd tussen rugbyclub The Dukes en de Haarlemse rugby- en voetbalclub voor u van commentaar voorzien. De spelers staan op het veld. De Dukes begint aan de kant van waar de parkeergarage niet zit, zal ik maar zeggen. Sluis 0 en de Haarlem steekt over. Andrew, wat zijn jouw verwachtingen van deze wedstrijd? It looks like it's going to be a promising game between the two teams. I mean, it's the Championship Cup, a championship part of the group stages, and it's coming down to the business end of the season. So both teams will be having to look at coming out on top today. Of course, the home team struggling a bit through the top 6, and Haarlem doing relatively quite well. So, but funny enough, last time Haarlem came down to the Bosch, the Dukes actually came away with the win. But we'll give you the lineup just before the game starts. We've got in number 1, we've got Ellie Lebbe, and number 2, Lars in the bank, Geert Hartenbach taking over the tight head, Dirk van Lierop and Chris O'Farrell in the second row. We've got Rick Hartingsveld, Jaap van der Vlogen and Max Leber in the third row. Mats Leijs will take over the number 9 position, Milan van Dongen in the number 10, Wisse van Heide left wing, Sione Fangahua and Oliver Cielo taking over the centre pairing, Gian van der Bogart, and there goes the ball, Fred Durrow in the 15 jersey. There is the kick-off going to hand. That's a secure take from Haarlem, just outside the 22. Goeie tackle meteen van Lars Lindenbank. Een sterk team, ondanks het ontbreken van Fuga natuurlijk door een beenbreuk, dat weten we allemaal. Maar toch staat hier een heel goed team van de Dukes. Hebben wij, is dit wat het eigenlijk een beetje minder presteert dan ik gedacht had? The last couple of games, the Dukes haven't sort of found each other. It's a little bit of a connection error. So the boys will be having to look to gel together today to get over a good Haarlem side. It's going to be tough out there for both teams. So weather's looking good, ball's going to bounce well. Sione gets the ball out wide and it's a knock-on. Haarlem recover the ball and it's going to go out for the scrum, we think. Twinkeltoes probeerde er nog een twinkeltoe tegenaan te zetten. Maar dat mocht niet baten. Ja, ik hoor iets van de ref. Oh. Het is een knock-on. Scrum, zegt de ref. Scrum down. Oh, we've got headphones as well. Dat is voor Haarlem. We're jumping up in the world on the commentating area. Je hoort heel ver weg, hoor je, de ref. There we go, we've got Kun Maier, there we've got him on the comms, so we can give you all the information coming live from the field. Nou, de eerste scrum van de wedstrijd. Scrum to Haarlem, just on the halfway line. Dus Royal Moale zag ik ook, die speelt dus niet in de basisopstelling. Is dat een keuze om die pas later in de wedstrijd te laten spelen, denk je? I think that would be a better question for the coaches to answer. Yeah, of course. Maybe they were looking for some strength on the back end of the game. Haarlem have got a good, strong pack. We're going to see on now what kind of strength they can bring. It's a steady scrum from both sides. Yeah. Not too much movement. Ja, goede Through the hands. Storm Carroll, the general. Switch inside. Jammer, Jaap van der Vleuten zat er goed bij daar, Jacqueline, maar moest volgens mij op last van de referee het laten zitten. It's off wide, it's gone for the kick inside the 22. It's just overshot it just a little bit. Ja. And gedrukt in het trygebied. Tryline dropout. Toch een beetje druk van Haarlem. Dit is natuurlijk was een makkelijke verdedigende actie van de Dukes, maar de toon is gezet. Andrew en ik, voor de mensen thuis, wij komen net zelf van het rugbyveld. We hebben alle twee de wedstrijd hiervoor gespeeld, dus we zijn nog een beetje nog aan het bijkomen. Dat was een mooie pot tegen de mannen uit Wales. Terwijl de goal line dropout wordt genomen en hier flink fors wordt ingegaan, maar ook fors wordt getackled door de Dukes. Die kleine olievader is toch zo klein als die is, een man om rekening mee te houden. Penalty voor Haarlem. Rick Hartingsveld just getting over the ball there. He thought the rock had fallen over, so he thought he had a shot at the ball. Kun with the whistle says has a different opinion. Haarlem get the penalty and they choose for the posts. First opportunity to put points on the board under 4 minutes into the game.
Meanwhile, Stephen O'Farrell, I think maybe related to Chris O'Farrell, says good afternoon to all at Duke's Rugby and a happy Easter from Steve O'Farrell. Well, happy Easter back to you, Steve, and thank you for joining us. I hope you will thoroughly enjoy this game. Ze gaan voor de palen. If anyone else is watching at home, get inside the comments, guys. Let us know what are your expectations of the game today. Haarlem crowd, get involved. Let's hear what the scores look like from your side. And seize the opportunity to ask some questions to this pretty famous talk show host sitting next to me, known from This Is Rug. Het is weer ruk. And the kick is shot. Ja, hij is goed. To the boys. 3 points to Haarlem, the away team. Zegt dit iets, Andrew, dat ze nu voor de palen gaan? Zegt dat iets over dat Haarlem defensief speelt? Dat ze denken van nou, die punten pakken we gewoon? I think the main decision comes from just getting points on the board first. It's more of a mentality game, and now if you score a try and you convert it, you're 8 points ahead of your opponent. And I mean, it's just a numbers game. So 8 points is the trick. Yeah. But first points on the board is always a mentality. You want to be the first points on the board. First points just before half time, just after half time. Those are the moments where you want to be first on the scoreboard. Ook de fans van Haarlem hebben zich gemeld op de chat. Tam Rotengatter zegt let's go Haarlem. Nou, dat is hem natuurlijk. Dat mag je vinden. Wij hier, objectief als we zijn en compleet neutraal als commentatoren, gunnen iedereen zijn of haar sympathieën. En daar is de volgende scrum. Laten we kijken hoe die gaat. Net ging het redelijk gelijk op, terwijl jij zei dat Haarlem een goede forward pack heeft. Of course, we do have some big names on the bench. Kwame Ramadan and his brother Roberto sitting on the bench today. So we'll see what kind of difference that's going to be in the front row. There goes Stan Toura, standing in the number 8 jersey for Haarlem today. He's played all over the field today wearing the number 8. Goes out through the hands. Number 15 gets tackled. It's a counter run from the Dukes. Goeie counter. Unsuccessful. Jammer. And we go to loose ball. Ja. Haarlem have recovered it. Ik heb toch het idee dat het felle verdedigen van de Dukes wel onrust creëert. We hebben de bal er misschien nog niet mee veroverd, nu dan wel. Maar het creëert wel onrust. Haarlem, zoals wij wel eens voor de grap roepen in de 4e klasse, ze weten het niet meer. Ze hebben er moeite mee met die counterrucks en dat snelle opkomen. Dus laten we dat vooral blijven doen, Duke, zou ik zeggen. I just seen Christopher Raymond sitting on the side of the field. Must be picking up an injury. One of the stronger players in the Dutch era class competition. Definitely a player to watch out for. The Dukes will be very happy that he's sitting this one out today. Of course, Stan Terua taking up over the number 8 jersey at the back of the scrum. But Haarlem will be missing the effort from Chris Raymond. But on the other hand, Haarlem can be very happy that you are sitting this one out today. I think they'd be very happy if I was sitting in the field. Oeh, goed verdedigd. Ja, maar ook, kijk eens eventjes. Chris en Eli Leber en zelfs Mats Leijs, als ik het goed zag. Iedereen knokt mee van de Dukes, heel goed. Kost natuurlijk veel kracht, dus het is de vraag, gaan we dit volhouden? Maar nu is a bit messy rugby from both sides, but it comes out with the Duke scrum at the end of the day. Now, first scrum to the Dukes team. Let's see what kind of pressure they can put onto the forward pack coming out from Haarlem. They're going to be looking up to set up a front foot ball. We've got some strong carriers in the middle of the field, but the only way to get them on their front foot is by the forwards helping them out. And Haarlem know that as well, so they'll be looking to nullify those boys in the middle of the field by pushing the scrum backwards. Let's see what happens. Dit is natuurlijk wel een positie die perspectief biedt. Niet al te ver van de vijandelijke, wil ik zeggen, van de try-line van Haarlem. Mats Leijs gooit in, ziet iets. Ja, heel goed. Goede scrum af, die let overal op. En wijst de referee fijntjes op allerlei onregelmatigheden. Wat er was, weet ik niet. Zag jij dat? Sorry? Zag jij wat er aan de hand was, waarom hij de scrum terugsloot? Just a reset, there's probably someone just biting a little bit fun. You've got Daniel Jones sitting on the opposite number 9 jersey from Mats Leijs. Definitely going to be a player that the Dukes are going to have to look after. Can't give him any space around the rocks. It's a good scrum from the Haarlem pack.
disrupting the Dukes scrum just a little bit. A bit of a loose pass. The Dukes have managed to clear it up. Rick Hartingsveld. Keep low, keep low. A good run. They switch it back. Back. And they're going to play with the back line. They've given it through the forward pack. Goed van Eddie Leber, een paar meters gepakt. Daar gaat Chris. Chris O'Farrell pakt zeker meters, hartstikke goed. Good speed of the ball from the Dukes. Good intention here, good rush defense from Haarlem. Dukes looking up to build up some favors. Oeh, dat is jammer zeg. Sialau, bal stuit van hem net van hem af. Very loose from both teams. Ja. Knock-on van Sialau. Sione, sorry. Wie ik mis is Lex Jansen, is die geblesseerd? Yeah, I think he's got a groin problem. Just a bit of a hard pass there, sitting there for Sione, coming in on that short line. Scrum down, Haarlem ball. Elie Leber is natuurlijk in Zweden geweest een tijd. Hoe is hij teruggekomen? Is hij gegroeid als speler? Yeah, I think it done him so well. I'm not sure about the quality in Sweden, but it's a different environment. It's a different place to grow. It's not necessarily that you have to go to somewhere that's a top class or something. It's just a new environment, new challenges, different style of playing, different coaches. It can help you. It can also do some worse. But I mean, he's filling in at the Lucid position now, starting position. We've got Wijnand on the bench. We know what he can bring to the game. So it's clearly a good sign for what he's doing. Ja, depth. The scrum has gone up. The ref says it's all okay, but advantage to Haarlem. Oeh, heel goed. Daniel Jones just couldn't make a decision there of which way to go on the side of Sione. Sione wraps him up, but unfortunately they had advantage. Yeah. Ja, goed gezien van de ref, maar Sione zat er bovenop en dat was klasse. Want dat was die gevaarlijke scrum waarvan jij zei, die gaan we nog zien vandaag. Exactly. Goed verdedigd van de Dukes. Ook al gingen we terug naar de penalty die nu genomen wordt. Dat is een flinke kick en die gaat inderdaad straight out. Veel mensen langs de lijn. Ja, het is ook een lekkere dag, dus het is ook... Iemand zei net in het veld tegen mij toen wij zelf moesten spelen... Verdorie, dit is lang geleden dat het zo warm was tijdens de wedstrijd. Het is weer verwennen dat de zon schijnt. Maar u hoort ons zeker niet klaar. It doesn't happen too often here in the Netherlands in the rugby season. You got to take advantage of these days. The ball gets set up and it's out the back door to the big man. Ja. Secure ball from Haarlem. They're going to play it out wide, a little kick in through the back. Freddie Doris got it in hand, takes the ball in. Tackle roll now, no leave at 15. En heeft, weet je dat, wij hebben natuurlijk het credo, we doen het met Brabantse jongens, maar er staan hier toch inderdaad wel flink weer wat kerels uit de Dukes jeugd in. Is dat bij Haarlem ook of is dat toch vooral import? I think at Haarlem they've got a very strong youth competition. They've got a few youth teams. They're very strong in the youth, but I think here in the first team, I think they've built up with a few imports just to help strengthen the team for now. Yeah. And I'm sure those guys have a role at the club where they're not just playing for the first team, but also filtering their knowledge throughout the club. Net zoals bij ons. Yeah, exactly. So I think most teams in the competition these days have that sort of system in place. But again, penalty against the Dukes inside the 22. Haarlem have chosen to go for the kick to make it a 6-point lead. Let's see if the fullback from Haarlem can get the kick. Roughly the same spot as the last kick, so shouldn't be too difficult for him. De ref heeft een bevallige assistent zo te zien naast zich staan. Die komt misschien een kicking tee brengen. En daar gaat de bal en hij is Struck it goed. good. Ja. Flags go up and 6 points to Haarlem in the first 15. Is niks wat een try en een conversie van de Dukes niet kan repareren, maar die moeten we dan wel nu gaan maken, denk ik. Ja.
En we kijken naar de replay. We kunnen natuurlijk deze fantastische kick nog een keer zien. Dames en heren thuis. Daar komt hij, let op. Ja, daar was hem. En links in beeld. Dan kijken we naar de live, naar de hervatting van deze wedstrijd. Er wordt nu een bal gebracht. Door een van de ballen, jongens. En Milan van Dongen is dit, toch? It's interesting to see where the Dukes will go here. They're going to kick it deep or they're going to kick it short. They're up for the deep kick down the middle. They're looking for territory instead of ball possession. They're looking to defend well, but one missed tackle. He gets a half break in. Haarlem finding a little bit of momentum off kick-off. It's a good tackle. Heel goed van Jaap van der Vleuten, zat er bovenop weer. En Chris O'Farrell zit er weer ook. Ja, wordt scherp verdedigd hoor, door de Dukes. Maar Haarlem weet daar toch mee om te gaan, want ze zijn niet meer zo onrustig als in het begin. Ze spelen het balletje nu gewoon zakelijk rond, heel goed. Very good from the Haarlem boys. Ja, zeker. Hij legt hem netjes neer. They've come out firing off the kick-off. That 3-point to have given them a little bit of energy. It's a little switchback play, back into the crowd. Ja, dit is goed gespeeld van Haarlem, eerlijk is eerlijk. We laten de bal van hand tot hand gaan. Slimme paasjes. En nu is het aan... jammer, Mats Nijs. Die had een onconventionele manier van tackelen. Kijk eens. Max Leber, mooie tackle. Maar de Haarlem blijft druk zetten. Dus de Dukes verdedigt goed, maar op een gegeven moment moet toch een keer die fout gemaakt worden in Haarlem. Want anders dan komen ze steeds dichter bij de try-line. En dat is wat er nu gaande is. Pounding. Ja, dat was... There comes a knock-on, well defended from the Dukes. So it was a little bit stressful for the Dukes there. They started out just outside the 22 in Haarlem side and they've ended up on their 22. It's been a long run of play, but eventually they've forced the knock-on. They've got the scrum just inside their 22. They're going to relieve some pressure now. They're going to opt for the kick that marks inside the 22. They're going to look to exit, get some distance between them and the try line. Louis Moore zegt in de chat, come on Dukes, 0-0. Louis hoopt blijkbaar dat het 0-0 wordt. Daar heb ik slecht nieuws voor Louis. Dat is bijna niet meer mogelijk. Want de stand is al 0-6 voor Haarlem. Door 2 rake penalties. Maar qua spel gaat het redelijk gelijk op, vind ik. Dus wat dat betreft is het tactisch slim van Haarlem dat ze voor die 2 penalties voor de palen zijn gegaan. Want qua veldspel is het, zou 0-0 verdedigend zou terecht zijn. Dat bedoelt Louis misschien. Kijk, daar gaat Sione. Mooi. Loopt door zijn eerste... Missed tackle. He's in behind the defensive line. It's a one pass to Jaap van der Vleuten. Jaap van der Vleuten. Niemand is mee. Je zag hem kijken. Waar is mijn support? He's done well to stay on his feet just in enough time. The Dukes are going to send him out wide. Fred. Goed gezien. There goes Twinkle Toes. Twinkle Toes gaat liggen. Slow ball from the Dukes. They're going to be under pressure now. Looking to speed it up. There goes the kick from Freddy inside the 22. There are some red jerseys around. And it goes out on the sideline. Ja. Door Sione. Was dat een heel handig balletje van Lars? Misschien kunnen we het in herhaling zien. Nee. Ja, die komt dan dadelijk. Even kijken. Hier gaat hij naar de zijkant. Dan gaat Twinkle Toes gaat naar de grond. En dan komt hier de paas en die gaat in één keer door. Dan zien we het precies niet. Nou ja, volgens mij maakte Lars Lindenbank een heel handig balletje, verlengde die hem. Penalty against Haarlem inside the 22. It's a dangerous position from Dukes. They're definitely going to be looking to capitalize on this. They've got to get some points. I think this is the first or second time they're entering the 22 with the ball in hand. They've got to come out with some points. Nou, dit is natuurlijk een positie waar je uitstekend vanaf kan mollen. We gaan zien of dat gaat gebeuren. Je krijgt ook een glimp van de hoeveelheid publiek langs de lijn. Het is in grote getalen weer naar de limietlaan gekomen. Daar komt de line-out. Er gebeurt van alles en de bal gaat net te hoog. Maar daar is daar was een knock-on van Haarlem. Scrappy line-out, the Dukes are definitely going to have to come and look at that, come together and fix those problems inside a critical area like that. It's important to keep your own ball and to secure the ball in your own line-out. Julie van der Wel die vraagt of iemand het telefoonnummer heeft van de nummer 13 van Haarlem. Nee, Julie, we hebben wel alle telefoonnummers van de spelers van de Dukes. Als je daar misschien eentje van wil hebben, dan kan dat natuurlijk. Van nummer 13 van Haarlem niet. Maar we can always organize something. I'm sure you'll be walking around here after the game. We'll send it in the comments later on. Als je jouw nummer nou even in de chat zet, Julie, dan regelen we het wel. En daar is de scrum van de Pressure Dukes. from Haarlem.
Dukes managed to secure the ball. It goes straight out to the crash ball goal. Little Swiss play. Ja. And a little dummy line from the back line. Wat? Oeh. Het leek alsof die bal op het laatste moment nog geript werd door de Haarlem. Maar Haarlem protesteert niet, dus dat zal wel niet. Goeie try van Milan, mooie play van de Dukes vanuit de scrum. Definitely, just they give it to the number 12 coming in on that hard line. And then they've got the number 13 coming in short, pulling in that defender for that backdoor pass. And of course the winger on the outside is also a dangerous option. It's a great move from the back line. These boys are definitely capable of it. We've just seen that. Kick to come. And then this could be the moment where Dukes come ahead just under 20 minutes. It's been an exciting 20 minutes of rugby. Zeker, zeker. En, 13 degrees here in Den Bosch. It's a 15 km/h wind, 11 now. It's a good day for rugby. Julie van der Wel, links in beeld zie je ook twee knappe jongens. Dus mocht je het nummer van die nummer 13 van Haarlem niet krijgen, dan kan dat altijd. Hè? Die mogelijkheid heb je nog. Goed. Om op voorsprong te komen voor de Dukes. Want linksboven in beeld ziet u 0-6, maar het is inmiddels 5-6. En als deze kick verzilverd wordt, dan staan we ineens op 7-6. Nee, dat ziet er niet goed uit. He's pulled it to the left. 5-6 to Haarlem. Ja. Nou, en ik moest een beetje lachen, maar dat is niet fair. Dit is zo moeilijk om te doen. Het was ook een moeilijke positie. Dus alle respect voor deze spelers die zo'n kick nemen. Maar goed, the fact of the matter is, we staan met 5-6 achter, nog steeds. Terug naar de middenlijn. 20 minuten gespeeld bijna, dus op 1/4 van de wedstrijd. En het is een mooie pot om naar te kijken en hartstikke spannend bovendien. En wat natuurlijk wel, denk ik, ook in de hoofden van de spelers zit, maar dat weet jij beter, Andrew, is dat je toch die 6 punten van Haarlem, die staan wel op het bord, maar dat zijn door penalties gemaakt. En als je als speler denk je toch, ja, hé, maar wij hebben een try, non-EU. Of niet? Zou ik hebben. Points are points, obviously, at the end of the day. But yeah, being the first to go over the try line, I mean, it is a mentality. It is a mental. It can be a mental weapon, where the boys have to just use it right and just play in the right areas of the field. I think the last time Haarlem came down to the Bosch, that's where they went wrong. They played not in the right areas of the field. They made it dangerous for themselves by not kicking off and not getting outside of their 22. And then they were playing in their danger zone and they were playing middle field rugby at the back end of the field for them, and that's what brought them into danger. And I think today with Storm Carroll being back in the line back in the line, that's where they're going to be having their game plan a little bit more secure today. And the Dukes, of course, are going to be looking and playing in the right areas of the field. So we'll see which team does it better today. Box kick from Mats goes out. He's done it well. It's in the trams. It's a tough take for him. There it goes to Daniel Jones. He's had a look. He knows what he's going to do. He kicks straight down the middle. Oeh, die had een gekke stuit. It's a knock-on from Haarlem. Just come down to the Dukes. They'll have a breath of air there. Heel goed. Rick Hartingsveld, maakt hij nou zijn debuut voor Dukes 1 of heeft hij al gespeeld? No, last week he also played. Lex also wasn't available last week, so Rick was there. We have a nice little video of him from Hittersweerak last week. He was wearing a scrum cap. Usually you can't tell the difference between Lars and Rick on the field with his scrum caps on, but today Rick is there with his lovely blonde hair, fluttering for everyone on the side, on the side of the scrum. En ik weet dat Rick die heeft gevraagd of zijn foto opnieuw mocht. Of er een andere foto kan worden gebruikt, want hij leek een jongetje van 6. It's a big scrum from Haarlem. Oh, heel goed. De goede play. Ja. Er ging een dummy runner en de bal ging naar achteren naar de fullback van de Dukes. Maar helaas zijn we de bal weer kwijt. Wat goed de Rick verdedigt daar. Some good rugby from both teams. Both teams looking at the opportunities that they get. They're looking for the counter ruck. They're looking for when the ball is open to play. Caught behind the gain line. There's Taffy Theo, the number 2. Chris O'Farrell en Lars Lindenbank geven de Haarlem echt geen centimeter ruimte om in te lopen. Daarom ook deze kick, denk ik, om toch iets van ruimte te creëren. Maar Duke zet gelijk weer druk. Goed gevangen door de scrum, of door de fullback. En nu is er dus ook ruimte aan de andere kant. Daar, onze eigen fullback. Straight down the throat of the winger. Het was geen fullback natuurlijk, sorry. Ik noem hem beter fullback. Milan. Ik heb dit te lang niet meer gedaan, het commentaar. Ik ben er een beetje uit. Straight down the throat of the winger. He's going to bring it straight back into the middle of the field.
Dukes have set a very slow ball from Haarlem. Dukes have got enough time to set their defense, and exactly because of that, they get caught behind the line. And the kick comes. En daar gaat hij weer. Prachtig, prachtige popje. En Oliva, ja, die man die is niet van zijn voet te krijgen. Good speed from the Dukes play. They've got some good speed rock there. The ball needs to come out of there as quick as possible. Don't give the other team the time to set their defensive line. Advantage. Penalty advantage. Dirk heb ik nog niet veel gezien. Ik zie hem wel de hele tijd, maar hij verzet denk ik bergen met werk. Maar nog niet in een hoofdrol. Maar misschien komt dat nog. Kijk eens, hier wordt iemand om zijn nek gepakt, dacht ik. We have on the whistle. Time is off. We kunnen niet echt horen wat de referee zegt, wel een beetje. Net niet genoeg om u te vertellen wat er precies aan de hand was. Haarlem, nummer 1, nummer 3 hoor ik. Nummer 1 van Haarlem. Drops. Offside, I think. Oh, the reserve's coming on. Er wordt There's gewisseld. Roberto Ramadan coming on in the number 19 jersey coming on. I think in the hooker position, or in the prop position, or Taffy might be moving into a different position in the front row. Is nummer 12? No, we've got no volume here. Nee? Maar ik hoor eigenlijk sowieso niet. Oké, Dukes wordt kortzachtig overlegd. Wat gaan we doen? Een van de twee gebroeders Leber zien we daar, Max Leber. Geen goal gehad. Staat op nummer 8. Scoort zo. En het is een soort Tinder is het hier in de chat. Want RK vraagt, als jullie dan toch bezig zijn, ben ik wel benieuwd naar het telefoonnummer van de nummer 5 van Haarlem. Ja, mensen... 061 655 7776. Ik zou zeggen, stap in de auto en kom hier naartoe. Oh. Oeh, Milan... Nee, He'll be okay. Milan. jawel Milan. Wordt verzorgd door Siebe. 25 minutes have gone by. 6-5 to the away team Haarlem. Dukes have got the penalty. They'll be looking to set up the line out inside the 22 of Haarlem, looking up to get the front foot ball for either their back line to do some magic again, or the forwards to push over the other forwards for a try. Fred Duro legt even aan de referee uit hoe hij het graag anders wil. If he's tackled, if he's not held, then it's a different story. De referee vertelt weer hoe hij het graag ziet. En uiteindelijk heb je als referee natuurlijk het laatste woord. En daar is Michiel van Kolk. Die komt er dan in voor Milan, denk ik, hè? Yeah, in the number 10 position, Milan will have a rest. See, have a look at it. See if he can come back. Both teams missing out their number 8 today. Dylan Richardson also on the sideline, Christopher Raymond also on the sideline. So there are injuries to both teams. Maar Haarlem heeft een behoorlijk goede vervanger voor die nummer 8. En wij trouwens ook. Max Leber. En wat is er aan de hand met Dylan Richardson? The Duke's number 8 from New Zealand. Ja, dat snap ik. Maar wat is er met hem? He's injured. What precisely, I'm not so sure of. We've got someone in the comments saying asking for the ref's number. Unfortunately, I can tell you from my perspective, he is actually married, so I don't think that's going to come out on top. Ja, dat is Inge. Maybe she's desperate to get another guy than Nico. Terwijl de scrum gaande is voor Haarlem. Dat is jammer, er was een mol op een kansrijke positie net, maar daar is er niet uitgekomen. Haarlem gaat nu denk ik kicken. Daar is die kick. Maar hij blijft in en wordt ingehouden, netjes, door Wisse van der Heijden. Dus het spel gaat verder. Dit was denk ik niet wat Haarlem zelf voor ogen had. Wordt snel verlegd. Sione gaat in met de bal, maakt veel meters weer. Maar ja, dat is bijna geen nieuws meer bij Sione. Gian van der Bogert zat daar goed bij, in support. En daar gaat Chris O'Farrell. Lekker. Loopt langs de eerste tackle, die speelt ook een goede wedstrijd hoor, Chris.
Nee, eigenlijk alle Dukes spelen goed, vind ik. Kijk, de support staat goed. En dan kunnen we weer gaan bouwen. Sione die onlangs met het Nederlands 15-tal tegen Duitsland ook een hele goede wedstrijd speelde. Oliver. Ja. Zag ik. Jezus. Hard, hè? CLO, ja. Sorry. Yeah, Oliver Cielo and Sione Fangahiwa. Ah, man. There goes Oliver again in the 13 jersey. Sione is there for some support. Ze staan ook nog naast elkaar, hè? Dat is wel helemaal verwarrend voor mij. Nee, sorry mensen thuis. Offside against Haarlem. Penalty to the Dukes in a very dangerous area. Let's see what the decision will be. First 3 at the ruck never came back. Als ik zoiets fout zeg, mag je me ook best even zo'n pet geven. Michiel van Kolk, wat gaat hij doen met deze kans? Ja, dat ziet eruit alsof hij voor de line-out gaat. Gewoon op veilig, geen gekke dingen. En dit is natuurlijk een mooie plek om bijvoorbeeld een mol op te zetten uit de line-out. Gaat de Dukes dat ook doen? En we gaan het zien. Daar komt de ingooi van Lars Linnebank. En de bal gaat naar, een mooie variant, naar Max Aerts. Good line-up from the Dukes. Hij valt. Goed opgelet door Lars Linnebank ook, maar deze is al gefloten door de ref. Knock-on van de Dukes, scrum down, Haarlem bal. Jammer, was een goede line-out, maar hij ging ergens in het opzetten van die mol, is de bal uit handen geglipt. Very unfortunate for the Dukes team. Ja. Nummer 7 van Haarlem gaat eraf. Zo, het zou nog ook een prima tweede rijer kunnen zijn. En dat is hij dus ook. Ja. Hij wordt tweede rijer. De andere tweede rijer, nummer 4, die ook een goede wedstrijd speelt. Die wordt flanker, zo te zien. Bij Haarlem. Nou, het gaat toch behoorlijk gelijk op, deze wedstrijd. En dat is wel leuk. Aan beide kanten wordt er gewoon goed clean gerugbied. Scrum stort in. Very wobbly scrum. Hold your ground. Hold your ground as well. Hit and hold, yeah? You're chasing your feet, you're stopping back, so keep it straight. En dat is ook wat de ref nu zegt. We kunnen hem niet horen, maar ik zag zijn lippen de woorden wobbly scrum maken. And he won't have it. As you see the angle now from the Duke scrum, it's not looking as straight as the coaches I think would love to do the hips from Elia, sitting a little bit in, the hips from Gerrit sitting a bit high. Yeah. The Duke scrum, the Haarlem scrum looking a little bit more steady than that. Haarlem looking at a dangerous play inside their own 22, and it's a penalty for the Dukes inside the 22. Jaap van der Vleuten zat er bovenop, jackelde gelijk voor die bal en wint deze penalty heel Good defense erg netjes. from the Dukes team. Ja, goede tackle van Michiel, of nou ja. It always comes with an action follows an action. If you have a positive tackle, you got to follow it up with a positive action, and that's exactly what Sione and Jaap have done there. Oké, hartstikke goed. Technical men would not have been happy with you if you spilled your beer on one of their microphones. I can tell from experience every Wednesday I'm not even allowed to touch them. We worden ook gelijk in beeld gebracht. Keep us in check, hè Willem? Oké, daar gaan we weer. En dit is toch echt wel een goede plek. Dus Dukes moet een keer gaan profiteren van deze alle set pieces die ze op deze plek krijgen. We got roughly 8 minutes left of the first. Sione valt. Maar weet de bal te I would behouden. like to see a little bit of variation coming from the Dukes. From the Dukes, every single scrum they've had, it's gone to the same person every single time. The same move we've seen twice, but they have made a break from it, so don't fix what's not broken, but a little variance. And there goes Oliver. Ja, daar wordt to the middle. netjes. Ja, wat goed zeg. Ja, die jongen die is zo moeilijk af te stoppen. Denk je dat het geen try is? I think the try is definitely going to be given. However, I'm not sure if both his feet were behind the ball at the ruck. No. Now, But those kind of things, it's very difficult to see for the ref. Yeah. Where is he? Are both feet behind the ball there? Yeah, tough to see there. Ja, zelfs voor ons nu nog tough to see. Yeah, exactly. So, as a ref, there's only one thing you can do is give the try because you haven't seen a clear infringement. But there is some laws at play there when it comes involving the ruck, whether you're attached to the ruck and
Both feet have to be behind the ball at ruck time. The ref has made a decision and it's a try to the Dukes. Ja. Making it 10-0 and Michiel van Kolk gets the conversion over... Nou, geen 0 denk ik. Ja, 6. 12-6. 12-6. Ja, wat jij zei net, tenminste zo begreep ik dat. Ze spelen de hele tijd vanuit de ruk hetzelfde spelletje. Het zou goed zijn om er wat meer te variëren. Die eerste try kwam precies daaruit, hè, dat de bal ging naar Sione. En die in plaats van in te gaan of door te spelen, gaf hij dat slimme balletje op Milan. Ja. En daar kwam het try uit. Dus yeah, and then they did it once again as well. Sione and Oliver coming on the short line and back out to Milan on the backdoor pass. But every single time they've had a scrum, it's always gone to Sione first up. And I mean, we're 5 minutes away from half time. I would like to see a little bit of variation in that because it's a little bit easier for the number 12 to guess where the ball is going. Ja. Ja, zeker. We hebben genoeg spelers. But 12-6 to the Dukes, you can't really complain. And Dunfix was not broken. It's good defense from the Dukes boys. Quick ball from Haarlem as well. Both sides looking at keeping the momentum they've got. Haarlem heeft nu het momentum. Nummer 4 die gaat sterk in het contact elke keer. Maar er was hier nu goed. Ja, Eli Leber weet de bal te veroveren. Heel knap. Hij heeft hem. Dus penalty voor de Dukes. Wegens vasthouden door Haarlem. Great vision. Eli. Ja. Great vision from the big prop forward. Obviously, people don't think that the props forward are the most smartest people on the field. Who thinks that? But great vision from him to see that the ruck is no longer a ruck and get his hands involved there and force the turnover, relieving a bit of stress, not getting Haarlem inside the 22, and will be a line out to the Dukes just in their own half. En zo ziet de wereld er toch ineens een stuk zonniger uit met 12-6 op het bord in plaats van 5-6. En daar heeft de Dukes ook keihard voor gewerkt. Ik zal niet zeggen dat het per se dat het verdiend is, ook niet dat het niet verdiend is, want beide teams zijn goed, maar er wordt heel hard gewerkt in ieder geval. En soms krijg je dan loon naar werken. Terwijl er een mol wordt opgezet op de middenlijn door de Dukes. It's a good move from the Dukes. They've made some meters. It's gone down. En nou moeten we de snelle jongens in stelling brengen. Goede dummy run van Fred. Oeh, dat is jammer. Olivaar kan de bal niet kwijt. Nou is zelfs de scrum half in. Olivaar gaat in. Is die ruk, is het support op tijd? Nee, is niet op tijd. Haarlem krijgt een penalty, want Dukes, Olivaar denk ik, heeft de bal te lang vastgehouden. Nee, diving in the ruck. Haarlem sitting in a little bit of a different position. They're 6 points behind the Dukes now. They've got the penalty. It's definitely within kicking distance of the kickers they've got down in Haarlem. They've chosen for the line out. They haven't gained too much meters from it. En het was, nee, ik wou zeggen, nee, ze wilden blijkbaar niet een line-out dicht bij de try-line hebben. Security is always number one when it comes to the penalties. You want to get that ball out of there. It would be a terrible shame if the ball doesn't go out. Time is off. Sam Paper schrijft ondertussen, he writes in the chat, props not the smartest, stop telling lies. Sam, this is absolutely not what we are. Sam Pepper, I'm not going to lie to you, the props are not the smartest, but they're definitely the prettiest. You're listening to two front rowers here, Sam. We know what we're talking about. Ondertussen is daar Rick met een blessure, wordt behandeld door Siebe Buijs, de fysiotherapeut van de dag. En hij lijkt weer verder te kunnen. Gelukkig maar. En dat betekent dat wij gaan hervatten met scrum, denk ik, hè? Time-out. Nee, time-out. Time's back on. Line out. So we've got about another 4 minutes left from this first half. 12-6 to the homeboys. Goede line-out, ja, maar slecht afgespeeld. Goed erop van Max Leber. Kijk eens eventjes. Die houdt gewoon 3-4 mensen van Haarlem bezig in zijn eentje. Super scherp verdedigd, ook van Chris O'Farrell. A little bit of a switch play.
En Haarlem houdt bal, daar raken ze de bal kwijt. Dat is een knock-on. Voordeel voor de Dukes. Netjes, heel netjes. Scrum to the Dukes. They've come out on top of that defensive effort. It's a knock-on from Haarlem. It's a great defensive effort from the boys in red. Zeker. Dat is... Zulke fouten ga je maken als aanvallend team op het moment dat je zo fel verdedigd wordt als de Dukes steeds doet. Dus dat is echt heel goed. Ja. En die hebben we dus verdiend. Nou, kijken wat we daarmee kunnen. Zo vlak voor rust nog even zo 17-6, dat zou best fijn zijn, hè, Andrew? In de 4e klasse zouden wij dat fijn vinden, lijkt het zo. No, yeah, definitely. But I think the way the momentum is turning right now on the field, it looks like it is a scrum to the Dukes. But I think the Haarlem pack have got a little bit more momentum behind them now. They've just lost it a little bit. Dukes are going to be looking to keep the ball on their side. I think both teams. Yeah. Andrew hoort volgens mij iets via de microfoon van de referee, dus die is nu ingespannen. No, not too much. I tried to have a listen, but it was... I was talking through it. Yeah. I couldn't keep my mouth shut. I think it's just through the captains, just to stop all the niggly wiggly stuff. Just to step away from it. Con, the referee, trying to nip it in the bud quite early in the game, just before half time. He doesn't want the second half to get out of hand. En Haarlem heeft dus al 2 wissels op de eerste rij gedaan, wij nog niet. En wij hebben toch ook nog wel wat mensen achter de hand. Maakt dat nog uit? Yeah, fresh legs is always a good thing, but also the fact that the other guys have to come on, whether it's an issue of not working hard enough because of you've given everything out to the tank. It can be a good sign, it can be a bad sign, whichever way you look at it. If I was standing in the front row, I would have definitely given a comment after we've made them a little bit tired that they've got to go off. Yeah. But of course you never know the circumstances of what's actually happened there. It's a short time from the scrum given against Haarlem, and Dukes have opted for the kick and won the penalty as well. So they've gained some good territory from that phase of play. Definitely keeping the ball on that side. That's what I said just before. The Dukes will be looking at keeping the ball on their side now, going into halftime. They definitely want to get on the scoreboard just before the halftime whistle blows. And that keeps the momentum on this side, gets into the heads of the Haarlem side. And it looks like it's worked out so far. Lijkt het wel op. Of niet? Wat gebeurt er nu? Is het een line-out voor... Nee, het is line-out voor de Dukes. Line-out for the Dukes, just outside the 22. Ik denk dat de Dukes voorwaarts nog even aan het overleggen waren met elkaar. Wat gaan we doen? Vandaar dat ze buiten beeld waren. Maar nu zijn ze er. I know it's not a secure line-out ball for the Dukes. Yeah. Haarlem have gained possession. It's a stolen line-out from the Dukes. It's one for the books. They're going to be happy with that. Straight out deep to Storm Carroll. He's going to send it out. And it'll be line-out to the Dukes. Just line-out was indeed outside of the 22. It's a great call it's a good spot from the referee. The mark of the line-out was outside the 22. It's been... Goed te zien van de ref. Yeah. So what happened there was a line out outside of the 22 that's been taken back inside the 22. But because there was a ruck inside the 22, it means that there's a new phase inside the 22, so the ball can go straight out. So it's a Dukes line out just off the 10-meter mark. It's a cleaner line out, a bit quicker. They're going to send it out straight to the back line. Tackles good. Goed paasje, precies goed getimed van Giel van Kolk. Oeh, dat is jammer. Onnodig balverlies, goede interceptie van Haarlem, kan je ook zeggen. Laten we dat maar zeggen. Maar de Dukes staan nu weer op de back foot, dat is jammer. Haarlem playing with a bit of speed right now. They've got quick ball at the ruck. Oh, en dit kon wel eens een try worden. Hier wordt hard. Oh, de flanker wordt goed getackeld. Goed getackeld door Fred Doro. Maar dit is gevaarlijk voor de Dukes. Haarlem speelt het goed uit. Kijk, daar is Dirkie met een karakteristieke tackle. En daar gaat hij scrum half. Ja, zoals scrum halves dat doen, hè. Die zoeken het gaatje langs de ruck. Maar hier werd weer goed verdedigd door de Dukes. Haarlem just got to stay a little bit patient here with the ball in hand. Taffy takes the ball in. He doesn't get anywhere. Ja, Jaap. Ja, hij dacht, hij ligt daar gewoon. Nu pak hem. En we gaan terug naar iets.
De tijd gaat weer stil. Yeah, definitely an interesting decision from the flag today on the side of the scrum. At flank, he thought the ball was free. Unfortunately, it was locked up in that maul. Penalty. It looks like Haarlem had the advantage already on their side. So they've looked at going back for the penalty. They look like for the line-out. Zijn nummer 5, honey. Max Leber wordt ondertussen verzorgd. Iets met zijn arm of schouder lijkt te zijn. Ga je tackle over there? Nee, 4. En de nummer 12. Was er nog iemand die het nummer van de nummer 12 van Haarlem wil? Was okay, but maybe I've missed it. Hij vindt het fijn als je zijn billen masseert, blijkbaar. De tijd staat nog steeds stil. Haarlem overlegt. Prima. Ready, We zitten in de dying seconds van deze eerste helft. Wat een mooie eerste helft is, waar de Dukes toch in eerste instantie tegen 6 punten achterstand aankeken door een penalty-strategie van Haarlem, maar waar ze zich goed teruggeknokt hebben. 2 tries, geen conversies, 1 conversie. Nou, dan krijgt het thuispubliek wat ze willen. De bal wordt uitgekikt. Betekent dat line-out? Line-out, ja. Haarlem. Ik dacht misschien is het halftime namelijk, maar dat is nog niet. Definitely a dangerous position here for the Dukes pack. They're going to be looking at nullifying this line-out. Will they compete in the air, or are they going to stay on the ground and look for that mauling option? It's a maul. Ja, dat is de maul. Oeh, hele korte maul. Slim gespeeld, wordt hij held up? Great defense from the Dukes boys. Great defense from the Dukes boys. And it's been held up. Great defense from the Dukes boys. Fantastisch, wat goed gedaan van de Dukes. Dat was ook overigens een mooie play. That is half-time. Halftime. We've ended up the half-time on a Kijk very... nog eventjes, daar gaat hij. Goeie play was dit van Haarlem. Definitely over the line, but the boys have done well to keep him up and hold him up, get underneath the ball. Magiel van Kook zie ik daar. Sialau, ja. That is us going into the halftime, 12-6 to the home side, to the Dukes. Guys, we're going to take a break. We're going to let the boys have a little bit of a chat, and we'll see you just now. Cheers. Waar hebben we de drink eigenlijk?
Ja, de verbinding is volgens mij weer hersteld. We waren een tijdje, het was even een technisch probleem, maar we zijn er weer. De wedstrijd is dus ook weer begonnen natuurlijk. Stand 12-6. De mannen zijn goed de halftime uitgekomen en Haarlem heeft duidelijk besloten van wij gaan ons niet zomaar hier aan de kant laten zetten. Kijk eens even, goede break van de nummer 4 van Haarlem die sowieso de hele wedstrijd al heel sterk is in het contact. Support zit er goed bij en dan pakken ze toch goede meters mee. Klasse, dat gaat toch nog goed. Goede offload was dat. Mooie aanval dit op zich van Haarlem, maar daar is Dirk van Lierop, onze eigen rossige held. Er ligt iemand geblesseerd op het veld, 2 mensen eigenlijk, maar Lars Lindenbank is dat denk ik. Doet nog even een tap tackle vanuit de blessure. En de nummer 4 van, dat is die is ook iets niet goed gegaan. 2 pijntjes, 2 mensen met pijntjes. Maar dat gebeurt wel vaker in het rugby. We zijn weer bezig. Welkom terug bij de tweede helft. Andrew zit ook weer naast mij. I was enjoying a beer outside and all of a sudden the game had restarted. Ja, wat ik net een technisch probleem noemde, dames en heren, was eigenlijk gewoon dat wij zelf te laat terug waren. Bobby Tain zet in de chat, good work on Haarlem's logo there at halftime. Ja, dat hebben wij zelf ook niet gezien. Dus ik weet niet of dit ironie is van Bobby. Bobby Tain sitting at home watching on the live stream. The boys in blue from Haarlem will also be missing him today on the side of the scrum. Obviously, he's supporting the boys from back home. Bobby Tain is een speler van Haarlem 1. En dan gaan we. Haarlem, ja toch, het is een mooie wedstrijd en Haarlem speelt ook echt goed. Daar is die nummer 13, wiens telefoonnummer in high demand is bij de dames thuis. En Haarlem, deze wedstrijd is zeker nog niet gespeeld, kunnen we wel zeggen. Vlak voor rust was er nog eigenlijk bijna een try van Haarlem die goed verdedigd werd door Dukes, was held up. Maar ze zetten het spel weer verder. En bij Dukes gebeurt er natuurlijk van alles sowieso. Niet alleen is Fuga, toch een beetje de roerganger, is geblesseerd. Oei, daar gaat een balletje over de zijlijn. Maar ook is er een nieuwe headcoach bekendgemaakt. Andrew, ken jij hem? For the Dukes? Ja? There is a new head coach that has been announced for the Dukes, Marshall Mulroy, who's from New Zealand, but he has played sevens for Australia. He's currently the head coach down in Hilversum. He signed a contract to come down here into the Dukes. I think one of the main decisions was that the Dukes board have discussed and they've thought that he fits into the culture that we're trying to bring into the Dukes here. So we'll see the kind of changes he's going to bring to the squad and to the training schedules. It's definitely an exciting time. Of course, very sad to see the 2 coaches now leaving after a good stint. They've had a few good years. It looks like it's going to be a well-worked attacking play from the Haarlem boys. They're on the 5 meter. On the 1 meter. Er wordt goed verdedigd vanuit de Dukes. Ja, nee, hij is nog niet erover. Hij wordt, kijk eens, Gerrit Ruitenbach. Wat wordt hier goed verdedigd door de Dukes. Het is echt ongelooflijk. Zelfs, daar was Rick Hartingsveld, weet de bal te stelen. En onze eigen scrum gaat er vandoor. It's been taken back by the Dukes over the try line. So it's a 5 meter scrum to Haarlem. Super goed verdedigd van de Dukes. Want hier was het echt, denk ik, centimeterwerk. Maar it's a good steal. Just is dat Rick of Gian? Rick. Ja. Gian zat daar ook ergens in die ruk, maar Rick was degene die stal. Heel goed gedaan, maar goed, we staan nog steeds op de 5 meterlijn. Dus wat gaat er nu gebeuren? Haarlem gooit in. Kwame Rabendam taking over the number 8 position, usually standing in the front row. Making a little switch for him, sitting at the back of the scrum. Definitely a force to be reckoned with coming out the back of the scrum. Yeah. Netjes, goed gedaan, Dukes. Mats having a look there. He knows his rules coming down at the scrum. Kwame Rabendam just losing his bind at the back of the scrum and filtering into the defensive line, which unfortunately is not allowed. The ref has seen it.
penalty to the Dukes to release some pressure. En wat doet nou dat Lars Lindenbank weer terug is? Wat doet dat voor de Dukes? Hij is natuurlijk een hartstikke ervaren speler. Yeah, I mean, of course, he's a Dutch player. He's played for Delta. He's played for the Netherlands. He's an absolute workhorse on the field. He doesn't give up. He goes at everything. He has a go at everything. Definitely happy to have him back. En inspireert dat ook het team op een bepaalde manier? En je hebt natuurlijk meer van dat soort spelers. Kijk eens, goede line-outs. Someone's asked in the comments if it's already been done. The mic of the referee has been turned on so we can hear everything back that's happening on the field as it happens. Good pressure from the Duke's defense. Again, a penalty. Height is gone in high in the ruck. Oh, daar ligt Sione op de grond. Valt misschien mee. Ja, er komt zoveel kracht op die mannen. Ook al zijn ze natuurlijk zelf ook geen kinderachtige jongens. Maar ze krijgen er flink van langs. Laten we hopen dat het meevalt met Sione. Een belangrijke speler in deze wedstrijd. Volgens mij krijgt vaak, zoals we al zeiden, de bal uit de ruk. En doet daar ook vaak goede dingen mee. En de vraag is of de Dukes daar wat meer variatie in gaan zoeken nu in de tweede helft. Ja. Line-outs. Net hadden we nog een scrum op de 5 meterlijn bij de Dukes zelf. En nu staan we ineens aan de andere kant op 22 meter van de twijlijn van Haarlem. Dan komt die line-out. Er gebeurt van alles. En het is, goede variatie, maar die lukt niet helemaal. Gerrit pakt de bal op, maar er is gefloten voor. Waarvoor? Unfortunately, my eyes are pretty good on the rugby field. Unfortunately, I also did not really know there was a bit of a miscommunication from the Dukes boys at the line-out. They've won the penalty. Ik zou zeggen dat er een knock-on was van Haarlem. Die paas van Jaap van der Vleuten. Maar goed, de ref die zag iets anders. En de ref heeft altijd gelijk. Daar gaat de bal. Wordt gekikt. Deep field. Michiel van Kolk vangt hem op. Kikt hem weer terug. Ja, dat is een... ja. It's a great kick from Michiel. He's spotted some space. Daniel Jones looking to pick it up, and he's done really well there on the side of the field to keep that ball inside and not to let the Dukes get the 50-22. He sent it back out. It's going to be a Dukes line out just inside Haarlem's half. Daniel Jones, de scrum half van Haarlem. Terwijl Andrew even gaat meeluisteren wat de referee allemaal te zeggen heeft. En weer naar de line-out gaan. En de Dukes heeft allerlei... Het is heel... Ja, kijk eens. Heel goed. Er wordt heen en weer gelopen, er wordt verwarring gezaaid. En als die bal dan uiteindelijk naar de goede persoon gaat, dan is dat natuurlijk heel goed. Sione, dus heel goed gejackeld door Haarlem. En die weten de bal te hebben. Daar is die scrum half van Haarlem. Slim kickje. Michiel van Kolk is erbij. Wat gaat hij doen? Hij kikt hem over de touchline. Even rust creëren, even rust creëren. Ja, het is een onrustige fase. Maar in de Dukes niet, nog de Dukes, nog Haarlem nou echt de regie van de wedstrijd in handen weet te pakken. Dus de vraag is wat er nu gaat gebeuren. We zijn 7,5 minuten in de tweede helft. Er is een line-out bijna op de 22 van de Dukes. Hoor jij wat de referee allemaal zegt, Andrew? Andrew hoort niet wat de referee allemaal zegt. En Haarlem gooit in. En die bal van Jaap van der Vleuten ging in de lucht. Er wordt gedummymold. He's got Tyron Kroos in at the number 12 position. He's come off from the bench. Definitely a strong runner. The Dukes are going to have to look after him. Definitely it's a penalty against the Dukes. Oh. Jammer, Rick Hartingsveld had hem goed onderschept. Maar er ging blijkbaar toch iets verkeerd. Dus Haarlem heeft een penalty en gaat voor de line-out kicken, zo te zien. Dangerous position for the Dukes here in their own 22 with a line out to the Haarlem team.
Volgend jaar is natuurlijk het 50-jarig bestaan van de Dukes. Dus het zou mooi zijn als we dan ook in de ereklasse iets moois konden neerzetten. Terwijl de mol van Haarlem wordt neergezet, maar die mol wordt eigenlijk door de Dukes vooral naar achteren gezet. Nee, nu komt er toch momentum in. Goed, hebben ze dat It's a rolling ball, it's very difficult to stop from Haarlem. They've got a bit of momentum. Die It looks gaat like they're over going to de get over the try line. Ja. Ja. En dat is een try. De nummer 2 van Haarlem, de hoeker, gaat naar de grond met de bal. Mooi gespeeld en bijzonder, want in eerste instantie ging de mol naar achter. Dus dat hebben ze goed gedaan. That's the whole thing about a mall is it doesn't matter where the first push comes in, it's about staying in the fight and building momentum. With the Haarlem Packers done very well, they've gotten over the line for the try. 11-12 to the Dukes, a very important kick to come. Stilte op de Dukes. Want respect de kikker, hopen wij tenminste. En daar komt hij. Die gaat goed. 13-12 voor Haarlem. Very interesting game here that we've got. Hele interessante wedstrijd inderdaad. Het gaat gelijk op gewoon. Goeie kick. En kan de Dukes zichzelf weer in de driver's seat brengen is de vraag. We hebben thuisvoordeel. Het zijn onze mensen langs de kant. Het is ons veld. En laten we ons hier de kaas van het brood eten of niet? We gaan het zien. Max Aerts. Ja, dat is lastig met zo'n ovale bal. Hè. Die doet soms dingen die je niet ziet aankomen. Hij maakt goede meters. Zie, Oliva zit daar gelijk bij. Not the greatest kick. Penalty is given. Offside. Offside nummer 13. Ja. Offside van Haarlem. We wisten Michiel natuurlijk al, daarom kikte hij Ja. gewoon een halve bak. Exactly. We see we've got Bart Mommers sitting on the side of the field there, getting ready for a warm-up. People are going to be having a look at him when he comes onto the field. Definitely a player to watch. First defender always gets dusted. En die blijft Stays binnen. in. Ja. Goed gechased door Jaap, als ik het goed zag. Nee, dat was niet Jaap. En Michiel krijgt een herkansing. Hoppakee. Die gaat wel ruimschoots uit. Die schopt bijna de cameraman uit de toren. Bart Mommers is aan het warm lopen, zei hij. We hebben natuurlijk ook nog Royal en we hebben Wijnand. Yeah. I guess in the next 8 minutes or so, the changes will be made in the front row. En Kevin Ebing, is die ook nog, of is die Sitting on geblesseerd? the side of the field, watching out. He's got a problem with a knee, I think it is. Oh, It's keeping him out of the game today. jammer. Dit is een nieuwe speler van Haarlem volgens mij. Nou, die kwam goed in. Dit is de bekende, nummer 4 van Haarlem, wordt daar belaagd. Die weet toch 4 of 5 Dukes naar zich toe te trekken. Great work from the Dukes to Ja. keep him up. Zeker. Dat ook. Maar ook great work van die speler om zo de defense aan zich te binden. Nu is het wordt het een scrum, denk ik. Maar op zich ontstond er wel daardoor ruimte. Hij hinkt ook een beetje. Het is hem niet, het is niet zonder slag of stoot gegaan. No. Maar ik vind die nummer 4 van Haarlem echt een dijk van een wedstrijdspeler. Yeah, he's one of the new players this season. He's been brought in from Diok. Played at Diok last year. Tommaso Africano is the name. Oh, Rugby is the game. en dat is een Fries? Of, nee, Italiaans klinkt hij. Tommaso Africano. Goed, Mats die kikt de bal. Hoog en diep. En wordt opgevangen door Haarlem. En Max Aerts zit daar gelijk bovenop. Max Leber. Leber, jezus. Oh.
Oh man, ik moet niet meer een rugbywedstrijd spelen voordat ik commentaar geef. Ja, Gian van der Boog, dat zien we in verdedigend opzicht wel. Of zeg maar in ruks en zo, maar nog niet wat hij zo goed kan. Die sprankelende runs, sidesteps. It's a good steal from Haarlem. Gets the ball back on their side with a penalty. They're going to be looking to set up the line out as close as possible to the Duke's try line. En we gaan naar de line-out. Kijk, daar Jim de Noorlander eens even tussen allemaal dames zitten op de stadswal. Wow, Dat is nog altijd. Wat een player is het ook, hè? Inderdaad. He's a ladies man. Oké, daar gaan we. En dit is wel een uitputtingsslag ook volgens mij. Very good line out from Haarlem. No contest from the Dukes up in the air. They've got the advantage. They're going to be looking to play at this. No advantage coming. No. Play on from the ref. Oh, goed gedaan. Goeie snelle handjes. No advantage coming. They've got the penalty. Een heel mooi kort paasje, volgens mij van de nummer 8 van Haarlem. Die trok hem terug. We zullen het nooit weten. Maar het is in ieder geval een penalty wegens offside voor Haarlem. En die gaan hem over de touchline schoppen. Voor een line-out. En daar kon wel eens een mol uitkomen. En dat heeft ze net geen windeieren gelegd natuurlijk. Ja, Bart Mommers en Wijnand Breitenbach entering the field. Dirk van Lierop exiting. Some fresh legs for the forward pack. It's a good moment for them to come onto the field with a very dense position for them on their own 5-meter line. Haarlem probably going to set up the maul. Elie Leber ging er ook vanaf, dus Dirk van Lierop, Elie Leber zijn gewisseld. En daar is die mol. En wat, dat leek alsof de ref floot, maar dat is niet zo. Goede offload, ja, dit wordt het daar, ja zeker. Mooi gespeeld van Haarlem. A little bit messy at the back of the maul, but they've managed to find a gap in the defense. They've gone over the try line, the white line, to get the 5-point Haarlem well ahead now. Duke's going to be looking back to get the ball back on their side. I doubt they're going to go for the deep kick-off. Ja, dit was mooi gespeeld, want de Dukes gingen natuurlijk vanuit. De heer wordt gemold tot over de try-line. Maar de bal werd slim afgegeven. Ere wie ere toekomt. Goed gedaan van Haarlem. En de stand is 12-18. En dat is wel jammer, want het kan nu 12-20 zelfs worden. En dat is jammer, want de Dukes vechten voor wat ze waard zijn. Yeah, so now Haarlem are in a great position now. If this kick goes over, the Dukes have to score twice to get back in front. With an 8-point lead is definitely a comfortable position to be in. If this kick doesn't go over, it takes a converted try, and then it's 19-18 to the Dukes team. So it's a very important kick now on the kicker to go through over the poles. Nee, ja, is niet goed denk ik. The flag stay down. 18-12 to the Dukes. They've still got a chance to come ahead into the game, and it's now the decision whether the Dukes team are going to go up for the deep kick or on the 10-meter line to regain possession. We hebben nog goede 20 minuten te spelen. Dus alle gelegenheid voor de Dukes om die try plus conversie te maken die ze weer terug in het zadel brengt. Maar dan moeten er ondertussen geen tries tegenkomen. En Haarlem zal natuurlijk elke gelegenheid voor een penalty die ze op de palen kunnen nemen ook pakken, denk ik, om 3 puntjes eraan toe te voegen. Ja. Dus het is een breekbare situatie, maar gewoon heel spannend eigenlijk. Leuke wedstrijd. Jensen with ball in hand is definitely one of the youngsters that you got to watch out for. Ja. Good effort from Oliver. He's realized that he doesn't have too much support there at the ruck. Big man Gerrit Rottenbach taking the ball in, just reaching over the gain line. Wijnand Breitenbach, the brother of Gerrit, so to say.
Oh, Oliva, hij legt hem even heel snel neer, zodat het geen penalty is. Super Ja, slim, dat is goed wel gespeeld. Jammer. Je weet niet of de referee dat ziet, maar wij zagen het wel. En nu staan alle twee die Zuid-Afrikaanse reuzen staan in de eerste rij. Eigenlijk voelt dat voor jou niet... eigenlijk zou jij daartussen moeten staan, Andrew. I'm happy in the commentator's box at this moment. Oei. Haarlem heeft nu toch... Oh, er was een knock-on. Knock on from Haarlem, bit of a breather for the Dukes there, close to their 22. Scrum down to the Dukes, they're going to be looking to exit here, relieve some pressure. They don't want to be playing in this area of the field. Nee, ik wilde net zeggen, Haarlem begint nu toch wel een beetje het overwicht te krijgen, afgezien van dit knock-ontje. Ja. Ze schroeven de duimschroeven aan. For those of you listening in on the chat today, don't forget to like and subscribe the Head to Zero Rock channel on YouTube if you want to have a look at all the rest of the games that happened today. We're going to go through all of them next week. Next week Thursday, the episode will come out. So get involved, get a like and subscribe in there, guys, and you can have a real good overview of what's happened in the Air Class this weekend. Het enige Nederlandse Just a bit of promotion talkshow. there, Willem. Is that fine? Just a bit of promotion. Yeah, there we go. Ja, mensen, de enige Nederlandse rugby talkshow. Wekelijks of bijna wekelijks. Op YouTube, onder leiding van niemand anders dan Andrew Svenningsen. Het is weer ruk. En het is ook inderdaad, geef ik toe, elke week ruk. Definitely. Elke week is het druk. Nee, dat is mooi. Met samenvattingen van de ereklasse wedstrijden en interessante gasten. Yeah, next week we've got a very special guest. We've got Christoph, the technical director, if I have it good there. He's coming down next week onto the show to give us a little bit of insight into Dutch rugby and how Rugby NL are looking at going forward in their movements, not only in the era class but also for the national team. Dus technical director of the rugby... of Rugby Netherlands. Yeah, okay. Yeah. So it's going to be, it looks to be a very exciting episode. Ja, het is zeker de moeite waard. Terwijl we ondertussen weer een scrum hebben aan de Dukes kant, maar wel voor de Dukes. Mats Leijs haalt hem eruit en daar gaat Oliva. Die kikt, maar die wordt gechased en geblokt. Dit ziet er niet goed uit, mensen. Ja, dat is een try. Ja. Bit of a tough one for the Dukes there. They had the scrum. They just opted for the wrong person to kick the ball. Daniel Jones, a lightning player. You got to watch out for him. He's got a good charge down. It takes me back to the Haarlem try that we scored the last time they were down here from a charge down. So they've definitely got one back on us. Ja. Heel jammer. Maar ja, gewoon goed gedaan van Haarlem. Mag ook wel eens gezegd worden. En deze nummer 15 heeft tot nu toe laten zien dat hij hem wel goed op de slof kan nemen. Terwijl we op de achtergrond Jim, er is 1 vrouw minder volgens mij. En daar zit ook Kevin Ebing, zie ik. Sigaretje te roken. Interessant zo. Je krijgt een leuk inkijkje in allerlei spelers van de Dukes op de bal. Ja. Hoe dat ook zij, de nummer 15 van Haarlem gaat deze bal nemen. Het is op zich geen makkelijke plek om de bal vanaf te kicken, maar hij heeft wel laten zien dat hij dat goed kan. Well into the second half of the game. 12-23 to the boys from Haarlem. Kick to come. Hij is goed. 25-12. En Andrew, vorig jaar zaten wij hier. En toen weet ik nog dat wij het over hadden van nou, volgend jaar konden ze wel eens echt voor het kampioenschap kunnen gaan. Als er geen belangrijke spelers weggaan. Nou, er zijn geen belangrijke spelers weggegaan eigenlijk. Ja, Big Joe. Maar Fuga is gebleven, Fred is gebleven, Sione is gebleven. Ja. En jij zei eerder, er is iets met de verbinding binnen het team. Yeah, exactly. It's one of the biggest things with the rugby team to create the right kind of culture. That healthy competition is very important, and I think at the Dukes now there is that healthy competition, and no one's place is certain within the team. The coaches have done really well to provide that environment for the players to grow and become really reach their potential. But unfortunately, this season, I mean,
we had a few unlucky games where the guys just have sort of not found each other in a good way. You sort of got one team on one side and the rest of the team on the other. And it's just a small difference in the way that we play that brings in, it could be a 40 difference game, 40-point difference game. And I mean, it looks like a big score. It looks like there's a big problem. Where in actual fact, it's a very small change that needs to be made. Yeah. And I think at the Dukes now, it's just 1 or 2 keys off. And at this business end of the season, it's very difficult to compete at this level. With the level that is in the Netherlands at the moment, you come up against any one of the top 6 teams, and you're going to feel the heat if you have a small problem. Just like Haarlem today, we had it at Castricum in Castricum. We know Castricum is a hit and a miss team. We know that they can be on fire or they can drop the ball. When we were there, I don't feel as if that they were so much on fire, but that we had dropped the ball a little bit. And at these times of the season against these kind of teams, you just can't have that anymore. So it's just a learning curve for the boys now, and I think Marshall Mulroy coming in next season is going to be a fresher breath air. It's going to be good for the boys to have that sort of. I mean, he's obviously a top coach. Yeah. It'll be good for the boys to learn from him as well. Obviously, like I said, it's very sad to see Alex Chang, very, very good trainer and coach. Richard van der Broek does wonderful stuff with the back line. But if you stay in the same place for a long time, it can also have a negative effect. I don't say that is exactly what's happened, but Nee, maar ik snap het. Ja. yeah, it's a breath of fresh air is never a bad thing. No. We can only hope that what he brings to the table is going to fix up those gaps that we've got. Ja. Ja, en zegt het ook iets over gewoon de kracht van in de breedte van het Nederlandse rugby. Dat, Roy Lemwale with a beautiful interception and handoff. Looks like he's going to go all the way. Oh, bijna all the way. Hij legt Penalty try. It's going to be a yellow card as well. Storm Carroll with a high tackle on Royal. He was in vision of the white line. It's a penalty try. Very interesting stuff going on here. Roy Lemwale, the prop forward, got a great interception and a good handoff there. Clear view of the white line. Ja. And we've got a yellow card. He's going to be off for the next 10 minutes. Prachtige actie van Royal. We vroegen ons nog af waar hij was. Nou, hier was hij dus. En hij laat gelijk, geeft hij zijn visitekaartje af. Yeah, and I mean that's kind of the level that we're looking here at the Dukes. These players that get brought in to help out the team. We expect them to step up into those leadership positions, and that's what the boys have done here. Royal has done a great load of work with the forwards on fixing our lineouts and scrums, and I think he's done the job. But then also the other side comes of it was actually playing. We've just seen from the Zimbabwean ex-international that he can also have a run at the ball, despite being in the front row. Ja, zeker. Dus de stand is nu 19-25. Boven in beeld ziet hij nog 12-25, maar dat klopt dus niet. En ja, dat is een hele mooie actie. Maar wij hadden het, ondertussen hadden wij het over de toekomst van de Dukes. En met name ook het Nederlandse rugby. Want ik denk dat dat misschien ook wel een teken aan de wand is. Dat de top gewoon veel breder, veel sterker is geworden. En dat zie je ook bij de NL15. Yeah, there's been quite a shift in movement, I think, with Tier 1 coach Lynn Jones coming into the national side and taking over the Delta team. He's got a good mix of guys there. He's sorted out a few selection errors. And he's got the boys onto a road where they can really grow and achieve the goals that they are obtainable by them. So the Dutch rugby looks like it's on a good road to go to the right places, but it needs just to keep working, keep changing things in the good for the competition. Live streams for the boys at home, for the people that really want to get involved and watch all of the games. Of course, Het is weer Ruk is also another dynamic where it really puts the guys in club rugby into the spotlight. Yeah. And it's also a new dimension for them because all the games are filmed. There's better analysis on the teams. So you've really got to be... Great move from the boys. Oh, he's dropped it. Oh, jammer. Prachtige snelle handjes van Bart Mommers of all people. Ja, en dit... Nee, helaas. Just that one extra pass. Forward, scrum down, Haarlem bal.
Jammer, maar you were saying? Yeah, just it has to keep evolving. Of course, we don't want to be stationary for too long. And when you become stationary, it's always good to bring in something new, and that's what Dutch Rugby have done. And the benefits have certainly, we've definitely seen the benefits from the Dutch team. I mean, David Wiersma becoming top point scorer in the European Championship is definitely something that we can celebrate. And of course, the Dutch position at the end of the European Championship. Of course, not all the games went their way, but you have to have your management there to say, yeah, okay, against teams like Georgia, you don't expect to win because they're a World Cup team. They go to the World Cup every 4 years, so you have to manage your expectations. And if I remember correctly, that's a great hit from the winger. They've got a strong winger in there. Let's not forget that there's also a game of rugby going on here in front of us. Ja, Wisse van der Heijden werd even flink geband. Maar ondertussen werd er ook een knock-on gemaakt. Dus ja, ik denk dat Wisse er niet zo heel veel kan schelen. Want ondertussen gaat de bal naar de Dukes. Maar er was een goede run van ik weet niet meer wie het was, van Haarlem. The winger, I think, for Hofstad. For Hofstad. It's a very dangerous play from Haarlem in their own 22, coming out, going blindside. They've seen the space. A similar action happened against Den Haag last week, where the Dukes. That was not one. The Dukes suffered a 55-0 loss against Den Haag, where we saw that there was just the blindside winger was dropped a little bit back into the deep. And Den Haag have seen that, and they made the change. We heard from Amir Rademacher last week, and it's happened again now. Yeah, we're deep in their half. We're deep inside the 22. It's a dangerous area for Haarlem, but if they see the gap, they're going to take it, and that's exactly what happened there. We've got a winger that's dropped a little bit too far back. They've seen it, they've adjusted, and they've played with it, and now, unfortunately, there's a knock-on that's happened, but they have gained some territory. And that's something the Dukes just need to fix in their defence. They need to just cover all the areas. They've got enough guys to do it. No one's. We've got a man up. It's 14 against 15 at the moment. They need to capitalise on that yellow card and get some points on the board. Ja. Pieter Kwekel zag ik inmiddels ook in het veld gekomen als hoeker. Dus dat is denk ik voor Gerrit Rautenbach. Kijk eens wat een goede run zeg. Jongen, wat een hoop meters maakt die jongen. Ja. Fantastisch. Of course, that's where the gap is right now. There's no 10 on the field, so they're gonna be looking at exploiting that. It's been exploited well by Sione. It's another knock-on coming from the Dukes. Jammer. It's very unfortunate. Scrum down to Haarlem. Jammer, Bart Mommers die gaf de bal snel door naar Jaap van der Vleuten, maar zo snel dat Jaap er zelf ook niet meer echt op rekende. En de bal stuiterde uit zijn handen. Ja, dat kan natuurlijk gebeuren. Je probeert hem zo snel mogelijk naar de vrije man te krijgen. Ja. Maar goed, we zijn weer binnen bereik. Als de Dukes nog in de komende, toch kleine 5 minuten een try weten te maken, plus conversie, dan winnen we nog. Dus het kan nog. Het kan wel nog steeds. Scrum van Haarlem zeg. Sterke scrum van Haarlem. Ze houden de bal ook. Dukes looking to keep the boys in the side of the half. There goes the kick, straight down the middle. Ja, waarschijnlijk precies om die reden. Goed gevangen van Mats met een soort snoekduik. Daar gaat Jensen van Roy. Oh, hele goede pop. Op Oliva. Dit is een beetje een gekke bal. Die lang onderweg is en daardoor Royal in de problemen brengt. Sterker nog, die de balverlies afdwingt. Daar gaat Jaap, hangt aan de voeten. Dat is jammer, daar heeft Dukes met een beetje een gekke paas, dat had misschien een reden. Hebben we balbezit weggegeven. Dat is zonde, want Haarlem die ziet de minuutje natuurlijk ook wegtikken. Yeah, and Haarlem are going to be looking at just keeping the ball inside their own half, and
just playing with it a little bit and running on that time. Duke's been looking to set some pressure on there, getting that pullback on their side to get some points on the board. I mean, it's not all lost yet. The boys have been doing really well. They fought for it to the end. There comes the turnover, just what they were looking for. Now the Dukes have really got to be patient with it. They've got the advantage. The whistle blows. It's been a knock-on. It's come down Duke's ball just on the halfway line. And is that the real time that there's only 2 minutes left? No. Otherwise it would be very close. Het is een knock-on. Het is een scrum. En we hebben daar nog steeds, dat is wel mooi, dat de eerste rij is vervangen, maar er staat nog steeds een eerste rij die nou zeker niet minder is dan die andere. No, not at all. That's one of the things at the Dukes where we realized that there was a problem in the front row, so we brought a couple of guys in. Gerrit was a little bit of a luck call. Came to the club through some friends, and he's really strengthened us, and depth is what it's all about. It looks like it's going to be a turnover there. Ja. Nee! It's just a reset, that's our ball. Oh. When the referee points to us, it's our ball. Ja, dat snap ik. Ja, maar dus het is geen turnover, toch? Het was No. Yeah, but the ball went that side, that's why I said turnover. Ja, dat dacht ik ook. Yeah. Oh, het is I need to learn to drink some more water after the game before I begin on the beer. But, yeah. Oh, I don't have that problem entirely. No. Oké, ja mensen, dat hoort er ook gewoon bij. We're not professionals at this, not yet. Exactly. Not yet. Ja, you are. Nou, wel. Maar u moet maar zo denken thuis, als u het commentaar niet zo goed vindt, denkt u gewoon, het is weer Rug. Het is weer. Oh, Ollie, straight to the middle. Oh, wat goed. Ja, daar gaat hij, He's gonna run all the way, put it under the poles. Oliver Cielo. Ja hoor. A great Hij move. drukt hem. Hail Mary incoming. It's a great call from Barrow Kessler. You called it. I think that comment was just in time. Hail Mary incoming. Yeah, there it is. 24-25, kick to come. Very important kick for the Dukes. Even kijken wat hier gebeurde. Goeie scrum. Gaat weer naar de nummer 12. En daar was die variatie waar we het net al over hadden. Yeah. And I mean, that's where the gap is. The boys know that's where the gap is. They're missing Storm Carroll. They've got to shift one player in. So they're going to ask the question, where do they want the room to sit? Is it in the middle of the field or out wide? It looks like they left the space inside the middle, and Oliver and Sione have linked up very well together to come in and score the try. Michiel van Kolk is a very reputable kicker. Shouldn't have a problem with this one. Commentator's curse coming up. Yeah, exactly. Yeah, it's and good. he's got no Yes, and so Dukes are in front. Yeah. Maar wat jij zei, want deze Oliver liep nu net zo'n lijn als Milan bij de eerste try. Dus de bal... not really the same line, because the ball goes out to Sione, someone's coming out short, and then it's going out the back door on the outside. On the outside instead of the inside. This is more of a line coming in, coming on the inside of the player with the ball. So. Ja, precies wat ik zeg, net zo'n lijn. Yeah. Okay, I'll give it to you, Ryan. I'll give it to you. Kijk, een loopzuivere panna bij Bart Mommers zagen we daar. That is a terrible mistake from the Dukes. Dit is niet best. We staan met 26-25 voor. And they have retained the possession. So it is Dukes ball by the looks of the linesman. Ja. Ja. Of toch niet? De linesman twijfelt. The linesman is also in discussion with the player over whose ball it is. Kijk, but Pieter neemt het heft gewoon in handen en de bal. Maar is nog steeds geen fijne plek. Oh, dit is een hele ingewikkelde variatie. Maar hij komt terecht bij Chris O'Farrell. En daar gaat het om. Keep it in. Ja. En de bal is over into touch. Dus we hebben een beetje lucht. Dus nogmaals, de tijd boven in beeld komt niet overeen met de juiste tijd. De tijd is een paar keer door de referee stilgezet. We're not 100% sure of the time at this moment. We're not 100% sure. Maar waar we wel zeker van zijn is de stand. 26-25. Het is super spannend. De Dukes staan met een haardikte voor. It's a great line out from the Dukes. Mats Leijs. Not straight. Nee. Rick Hartingsveld, er is iets gebeurd.
Wat de referee niet heeft gezien, wat wij misschien wel kunnen zien als we een herhaling hebben. Want hij leek te Scrum has been zeggen... called. Hij leek te zeggen, nee, daar ligt hij al, dus herhaling is niet wat we... Maar dankjewel voor de techniek. Het is een scrum. De ref, wat er ook was met Rick, hij loopt nog steeds een beetje, ja... He'll be okay. He's from the Zeeland. He'll be fine. Nou ja, Kevin Ebing is ook van de Zeeland. En die zit op de stadswal sigaretjes te roken. Fair enough. En dan gaan we. Oh, de bal blijft in de scrum. Blijft in de scrum. Duke scrumt goed. Ja, dit is goed. Ik denk dat... oh, dat is jammer. Against the Dukes. It just takes one penalty to lose the game at this moment in time. Ja. Ja, gaan ze kicken voor de palen, denk jij? Ja, ja. Waarom niet, hè? Storm Carroll back in the mix. Yellow card has run its time. 15 against 15. Yeah. It's going to be a kick for Poles. Ja, dat snap ik wel. Comes the fullback in to take the kick. Dino Bozic. Als het goed is. Maybe Bobby Tain could get involved in the comments and let us know who the number 15 is. I think it's Dino, but I'm not 100% sure. You got 40 to go. Very important kick to come. And it's over. That's good. So it's 26-27. Oh, and is it full time? Oh. Yeah. Oh. It's a kick to win the game. Oh man, in the dying minutes. 28-27 is the score. Oh, what a way to end the game. A penalty is just how you can lose it. It's a very interesting game. But at the end of the day, Haarlem take the win, 28-26. 20. Whatever. They take the win by 1 point. Yeah. Haarlem win at the end of the day, guys. Het was een mooie wedstrijd en alle twee de teams hadden de winst verdiend en Haarlem neemt hem mee naar huis. Nou, van harte gefeliciteerd Haarlem-fans. Telefoonnummers worden later nog in de chat gezet van alle Haarlem-spelers. Wij danken u voor jullie aandacht. Ja. En we wensen jullie een heel fijn paasweekend. Yeah, it's been an absolutely great day here at the Dukes. It's been great weather. It's been an interesting game of rugby. Myself and Ryan have had a great time giving you guys the commentary, guys. Don't forget to tune into your favorite team's live stream next week, Saturday. It's going to be definitely an interesting week of rugby as we enter the business end of the season, guys. It's been an absolute pleasure. Enjoy your weekend, and we'll see you next time. Goodbye. Cheers.